Wat zijn in het kader van kabellengte, kwaliteit en warmteontwikkeling de limieten voor PW-netwerkkabels? Als je misschien wel weet, ben ik ook onderdeel van een Netgear Pro AV Design Team en dan werd ik deelgenoot behoorlijke spraakverwarring over de maximale lengte van een netwerkkabel. Nu ben ik in het verleden vaker misverstanden over PW en netwerkkabels tegengekomen, van ideeën over kabellengtes tot 200 meter, kabelbundels die naar smeltend kunststof roken, waar alle PW-devices werden aangesloten, tot problemen veroorzaakt door een slechte petskabel, waarvoor een aantal zuurstofvrije koperen geleiders waren vervangen voor een aluminium variant. Dus dacht ik, tijd voor een video. By the way, ik ben Erik en leuk dat je kijkt. Geef je eerst even een overzicht over wat ik met je ga bespreken. Wat we exact verstaan onder PW, ofwel Power over Ethernet, heb ik de afgelopen zomer al eens uitgelegd in een video die aardig aansloeg. Maar toch nog even in het kort. Power over Ethernet is het voeren van spanning over een ethernetkabel, zowel de data als de spanning richting een PoE-device te kunnen voeren. Op deze manier hoef je bijvoorbeeld een Nexus Point, netwerkcamera of voice-over-IP-telefoon niet meer apart te voeden. Dan heb je meer vrijheid waar je zo'n device kan opstellen. Voor het geval je de voorgaande PW-video nog niet hebt gezien en je wilt meer weten, klik dan op de i hierboven in het scherm. Wat ik in deze video met je ga bespreken zijn de limieten van PW-bekabeling. Dit alles naar aanleiding van de specificaties en door situaties die ik zelf in het veld ben tegengekomen. In het eerste gedeelte ga ik het hebben over de kabellengte en het overgebleven vermogen op 100 meter. In het tweede gedeelte bespreek ik de warmteontwikkeling binnen de ethernetkabel zelf. Want met de tegenwoordige beschikbare vermogens tot wel 100 watt, verandert er toch wel iets in de benadering in een project met PW++ devices omgaat. Wat het doel is van standaarden hoef ik je niet uit te leggen. Maar dat er partijen zijn die producten maken over de grenzen van een standaard gaan en daardoor veel spraakverwarring veroorzaken, dat zal je niet vreemd in de oren klinken. Denk bijvoorbeeld maar aan PES PW, waarin 48 maar 24 volt gebruikt wordt als goedkope alternatief andere 24 volt PES of PoE devices te voeden. De spraakverwarring die aan het licht kwam bij de vraag richting het Netgear Pro AV Design Team, was dat de vraagsteller ervan overtuigd was dat het mogelijk was om PoE tot de kabellengte van 200 meter te kunnen voeren, maar vervolgens zijn AV of RP decoder niet werkend kreeg. Als je gaat googlen met de vraag how to extend PoE over 100 meter, dan vind je van alles terug. De eerste indruk is, dat is handig, maar duik je dieper in de specificaties, dan zie je dat deze producten een nadeel hebben, namelijk de penalty is dat de snelheid niet hoger komt dan 10 megabit per seconde en dat er proprietary devices nodig zijn om die belofte waar te maken. Kijken we hier naar de IEEE standaard voor CAT Ethernet bekabeling, wat je dan ziet, dat niet alleen het vermogensverlies van de bekabeling de bepalende factor is, maar ook het gedrag van Ethernet zelf. Links zie je de categorieën met daarnaast of de kabel afgeschermd is. Hoe hoger de categorie, des te hoger de frequentie en de noodzaak tot afscherming. Hoe hoger de bandbreedte, des te hoger de snelheid. Bij alle categorieën de beloofde snelheid gewaarborgd tot 100 meter, zolang je aan de gestelde specificaties houdt. Na 100 meter zijn er geen garanties meer voor een goede werking. Ga je licht over deze grens heen, dan zie je in de statistieken van je aansluiting op de spits meestal errors verschijnen. Als je vervolgens nog verder over die 100 meter grens heen gaat, dan werkt de verbinding soms alleen nog maar op een lage snelheid of helemaal niet meer. De kwaliteit van bekabeling, zeker in verband met het onderwerp snelheid, is een belangrijke reden waarom je beter niet van de standaard kan afwijken. Behandel deze details later nog in de resume op het eind van deze video. Voor nu zoom ik in op de belangrijkste PW-spanningscondities, zoals gedefinieerd in de standaard. Als er een stroom door een geleider gevoerd wordt richting een PoE-device, dan ondervindt deze onderweg een verlies aan vermogen. Dit verlies is gerelateerd aan de weerstand van deze geleider. U begrijpt, hoe langer de geleider, ofwel de kabel, des te groter het verlies, maar er zijn nog meer zaken die meespelen, daarover later meer. Om de kwaliteit te waarborgen, heeft de IEEE een minimale waarde bepaald aangaande het wattage dat er over moet blijven bij een gecertificeerde ethernetkabel van 100 meter om een PoE-device te kunnen voeden. Voor een greep uit de huidige gangbare PoE-klasse is dit bijvoorbeeld voor PoE klasse 3, 5,4 watt,
Is het na 100 meter nog steeds 12,95 watt? Voor klasse 4 van 30 watt is het na 100 meter nog steeds 25,5 watt. Voor klasse 6 is het na 100 meter 51 watt. Een PD, oftewel Power Device, wat aan deze standaard voldoet, zal dus moeten conformeren aan deze drempelwaarde van het aangeleverde vermogen. PZ in deze tabel, overigens voor Power Sourcing Equipment, als bijvoorbeeld een PW-switch of een PW-injector. Maar er is nog een extra punt van aandacht en dat heeft te maken met de warmteontwikkeling binnen een netwerkkabel. Zoals gezegd heeft een kabel een bepaalde weerstand en zodra je een stroom door een netwerkkabel voert, dan ontstaat er door de wrijving van de elektronen warmte. Zolang deze warmteontwikkeling binnen de gestelde grenzen blijft, is het geen probleem, maar tegenwoordig is het wel een punt van aandacht. Want studie in het begin van het PW-tijdperk zo'n 4 tot 6 watt door een ethernetkabel, dan is er nu de mogelijkheid om zelfs tot 100 watt door een ethernetkabel te transporteren. Misschien had je er al bij stilgestaan, maar deze verandering is echt significant en de daarbij veroorzaakte warmteontwikkeling ook. Voordat ik dieper inga op deze warmteontwikkeling, laat ik je eerst nog even snel iets zien uit de vorige tabel. Bij POW kan de spanning gevoerd worden over 2 of alle 4 de aderparen en het heeft ook invloed op de warmteontwikkeling, vandaar deze toelichting. PW klasse 1 en 2 gebruiken altijd slechts 2 aderparen. PW klasse 3 en 4 kunnen 2 aderparen of 4 aderparen gebruiken en deze overgebleven klassen gebruiken altijd 4 aderparen. Maar nu weer snel terug naar de impact van de warmteontwikkeling binnen de kabels. Er zijn een aantal factoren die een sterke invloed hebben op de warmteontwikkeling binnen een netwerkbekabeling. Voor nu zal ik je de 3 meest significante oorzaken uitleggen. De stroom die door de aderparen heen gaat. Deze is afhankelijk van het aangesloten netwerkdevice, maar ook of er 2 of 4 aderparen gebruikt worden speelt een rol. Diameter en constructie van de kabel. Hoe hoger de diameter, hoe hoger de weerstand van de kabel en de bundelgrootte. Hoe meer kabels je in een bundel gebruikt, des te warmer het geheel wordt. Om warmteproblemen te voorkomen, speelt de Telecommunications Industry Association, wel TIA, maximale stijging, gezien vanuit de omgevingstemperatuur van 15 graden Celsius aan, gevolg van de warmteontwikkeling van de bekabeling aan. Ik zal de bijbehorende tabel even met je doornemen. In deze kolom zien we de meest gangbare Cat5e, Cat6 en Cat6a kabels die we in de meeste omgevingen tegenkomen. Zetten we de kabelcategorieën af tegen de situatie waar veelal PW, PW+ gebruikt wordt, dan zien we bij de kabeltypes betere dan 28 AWG, weinig beperkingen en kun je makkelijk 100 kabels in een bundel hebben. Maar voor de 28 AWG kabels zelf de beperking is van maximaal 48 kabels in een bundel. Wat je bij de hogere vermogens ziet, dat de maximaal aan te bevelen kabels binnen de kabelbundel sterk gereduceerd is, in tegenstelling tot PW en PW+ applicaties, waarbij je redelijk zorgeloos je PW-devices kunt aansluiten. Dus de beperkingen van PW++ met betrekking tot bekabeling is zeker een onderwerp bij mijn resume. Dat gecertificeerde bekabeling in de praktijk veel ellende voorkomt, zal ik je waarschijnlijk niet hoeven uit te leggen. Wel wil ik je graag een aantal tips en opmerkingen meegeven, dat je een beetje beslagen ten ijs komt, voor het geval je vragen uit de praktijk krijgt. Als ik juist al noemde, als je PW++ device gaat toepassen, verifieer dan voor de zekerheid of het kabelsysteem geschikt en goed afgemonteerd is, gezien de warmteontwikkeling en het maximaal aantal kabels wat je in een bundel mag hebben. Bij twijfel, raadpleeg altijd de installateur van de bekabeling. Gebruik bij de aanleg van nieuwe kabelinstallaties minimaal Cat6 28 AWG bekabeling als geadviseerd door de Telecommunications Industry Association. Omdat de investering van ICT-bekabeling een significant deel van de netwerkkosten zijn en je niet om de haverklap opnieuw wilt bekabelen, heeft het de voorkeur om minimaal Cat6a 23 AWG of beter aan te laten leggen. Zoals je in mijn laatste tabel zag, kun je met deze bekabeling ook 100 stuks van dit kabeltype bij elkaar bundelen, zonder dat je warmtelimieten overschrijdt.
Maximale afstand voor een netwerkkabel is volgens de PW-standaard 100 meter. Bij deze standaard krijg je naast voldoende restvermogen om je PW-device te kunnen voeden, ook de gegarandeerde snelheid die bij de gekozen kabelcategorie hoort. Een belangrijk punt, zeker als je in de AV over IP-branche zit en je wilt met een fatsoenlijke resolutie en niet de allerzwaarste compressie werken. Overigens, voor PW Plus heb je minimaal Cat5e bekabeling nodig. Meestal is het wel in een pand geïnstalleerd. Af en toe kom je nog wel eens Cat5 of sporadisch Cat3 bekabeling tegen. Deze twee kabeltypes doen al lang niet meer aan de huidige stand van de technologie. En tenslotte, vergeet de kwaliteit van je petskabels niet. Ik heb in de praktijk al meerdere keren opmerkingen gekregen over bijvoorbeeld instabiele access points, maar later bleek dat de inferieure kwaliteit van de petskabels de oorzaak was. Na het openknippen van de kabels zagen we dat de aderparen waar geen data doorheen ging, van aluminium waren. Na het vervangen van de betrokken petskabels door gecertificeerde kabels, probleem opgelost. Heb je nog vragen over Netgear? Dan zie je hier een overzicht van de contactmogelijkheden. Uiteraard kun je voor Netgear gerelateerde pre-salesvragen bij mij terecht. Stuur me gerust een e-mail. Ik zie je vragen graag tegemoet. Hiermee zijn we weer aan het eind gekomen van deze aflevering. Maar mijn werk hier is nog verre van compleet. Hou dus zeker innovatie.netgear.nl in de gaten voor nog meer nieuws. Heb je suggesties voor een nieuwe blog, vlog of webinar? Laat het mij gerust weten. Met deze input ga ik weer aan de slag voor je met nieuwe op jou gerichte content. Heb je wat aan de video gehad? Druk dan ook zeker even op de like-button. Abonneren mag natuurlijk ook. En klik dan ook nog even op de bel. Dan weet je precies wanneer we weer een nieuwe video hebben gepost. Bedankt voor je interesse en tot volgende week.